de sportondervindingsweken. Wat is dat eigenlijk? Dat is een week waarin zowel ben als volwassenen alle verschillende sporten ontdekken kunnen. En meidwang kennen. Gratis en voor niks. En ze kunnen van maandje tot en met toonsje uit 38 en eigenlijk als de kleuters en peuters meereiken uit 40 activiteiten kunnen ze kiezen. Er werken 28 verenigingen mee, sportaanbieders. En die bieden eigenlijk alle jaar wat ze normaal ook bieden. Dus hierachter zien we de hockey bijvoorbeeld. Hoe gaat het tot nou toe hier op het veld? Nou, ik vind het wel heel leuk om dan allemaal nieuwe sporten uit te proberen. En zit je op dit moment al op een sport? Ja, 2. Tafeltennis en voetbal. Ja, een prachtig initiatief. Ja, als wethouder sport zit ik hier vanzelf helemaal achter. Maar ik was met elkaar heel wat jaren mee die in een sportondervindingsweek mee ben. Dus ja, ik vind het een prachtig initiatief. Binnen dit soort weken er eigenlijk op meer plekken in Friesland? Net zoals hier. Dit is een prachtig concept wat het beweegteam in Wat is Friesland ontwikkeld had. En een soort antwoord op die vraag ik wijze maar dat willen we in heel Friesland zeggen. Een ben en een oude enthousiaste meisje, dat is hier. Om ze lid te krijgen van een vereniging en om ze te houden, dat is waar. Hoe doe je dat? Nou, dat begint natuurlijk al met deze eerste stap. De eerste stap is om ben enthousiast te maken. Om ben die willen van die sport vieren te letten. En dan moet je er als vereniging bij wezen. En dan moet je dat even waarnemen van, nou, waar slaat dit nou heel wat om? Welke ben is ook heel enthousiast? En dan moet je er voor het kleer van wezen om ze bij een eerste training uit te nodigen. Het veld zit aardig vol. Er zijn aardig wat mensen. Tweede groep wel. De eerste groep nog net. Maar als ik het zesje, dan gaan we een volle zeil. Wat is in het begin het dreigste, het moeilijkste van badminton? Om een shuttle met de schouders in beweging hoe het net te krijgen. Meestal ben ik altijd bezig met een shuttle te trouwen. Maar als ik steeds van hier als de shuttle smiet me eens boven ons oer het net. Dus je dan één keer de schouder naar achter om voor te krijgen. Maar het is net makkelijk. Maar ik zeg altijd het belangrijkste vind ik dat de mensen maar plezier hebben. Ik hield van een weekend nog een memo aan de telefoon en die zei... Je dochter vindt het altijd een feestje. Die had zo'n zin om deze weekend, want die mij dan vooral mij u sporten. Nou ja, ik zei, dat ben voor u de kers op de taart als dat dan jest.